die fantastische mooie zaterdagmiddag in juli 2001 begonnen we ooit met de Clarks. En de Clarks die hebben het eigenlijk geopend. Vervolgens werd dat een jaarlijkse traditie. Een aantal jaren hebben ze er ook gestaan, de Clarks. Het festival breidde zich uit na de komst van John Tieleman. Die heeft het, kijk, ik heb het mogen neerzetten en John Tieleman heeft het groot gemaakt. Op een gegeven ogenblik zijn we van één weekend naar vier weekenden gegaan. En dat vier weekenden werd op een gegeven ogenblik 8 of 9 weekeinden. Dus compleet de maanden juli en augustus. En hadden we iedere zaterdag en zondagmiddag muziek aan zee. Onder de noemer Boulevard of Golden Oldies. Ruim 60 jaar geleden begon ook in Nederland de beat, de rock'n'roll cultuur. Met representanten zoals Andy Thielman, de Thielman Brothers. Vervolgens kregen we dus begin jaren 60 kregen we met name ook de instrumentale groepen. Een beetje in navolging van The Shadows en The Ventures. Ja, en die waren ongekend populair in Nederland. Johnny Lyon en de Jumping Jewels. En vervolgens René en die Alligators, die timmerden ook nog heel erg goed aan de weg. En daarnaast ook de Black Albino's. Laten dat nou 3 groepen zijn die ook dit jaar weer op de Boulevard of Golden Oldies staan. Want een jaar of wat geleden dacht ik gewoon, het is over en uit met de 60e jaren instrumentale muziek. Maar tot mijn zeer grote verbazing is dat helemaal niet uit. Grote namen hebben er gestaan, waaronder René en de Alligators, Magic Strangers, The Shoes, Magic Dave en The Wheelers. Shocking Blue heeft er ook nog gestaan en dat is heel frappant. Shocking Blue stond hier de laatste zomer voor het overlijden van Mariska Veres. Toen heeft ze hier nog gespeeld met Shocking Blue. Zij was de enige overgebleven nog van Shocking Blue. En een heel groot pluspunt is, mensen blijven dan ook in Kijkduin hangen. Want ja, ze weten de terrasje te vinden, een heerlijk drankje, een hapje en dergelijke. En genieten van de ondergaande zon, het avondrood en dergelijke. Ja, die Boulevard of Golden Oldies, die voorziet zo in de behoeften van een hele grote groep babyboomers. De mensen genieten volop. En het leuke is dat wat een heleboel mensen niet weten, hier in Kijkduin, waar ik nu zit, in de Oostvoornelaan, daar woonde Rink. Dat is hier iets nog geen 100 meter vandaan.
En daar zijn liedjes zoals Only Lies, Don't Turn Me Loose geschreven. Dat zijn eigenlijk Kijkduinse liedjes, om het maar op zijn Haags te zeggen. Rink woonde daar en we waren heel vaak bij hem thuis aan het oefenen, repeteren en ook aan het liedjes schrijven. En een heleboel van de Greenfield Cook songs zijn eigenlijk ontstaan in Kijkduin. Tieleman die kwam er dus bij en John Tieleman is de man van het grotere werk, zou ik maar zeggen. Parkpop, ja, noem alle grote Haagse festivals maar op, waar hij zijn naam aan heeft verbonden. En eigenlijk door hem is het eigenlijk een ja, fantastisch groot gebeuren geworden. 2 maanden lang, iedere zomer, juli en augustus, op de zaterdag en zondagmiddag, swingende muziek hier aan de boulevard van Kijkduin. En vandaar ook die naam Boulevard of Golden Oldies, die heb ik ooit verzonnen met de eerste producent, organisator van het gebeuren. Dat was Ferry de Bijl van DB Activiteiten. En dan mag ik het doen samen met mijn gewaardeerde collega Martin Reitsma. Met bands als de Beatles, de Stones, de Small Faces, de Kinks, die kwamen in natuurlijk op. En ja, dat vond in Nederland vond dat ook heel veel navolging. Bijvoorbeeld Rudy Bennett en de Ricochets, dat werden later de Motions. Vervolgens kregen we de Golden Earrings, die feitelijk op dat moment ook al flink aan de weg timmerden. Met Frans Krassenburg in de lead als leadzanger. Het is nu leuk om na al die jaren hier weer terug te zijn en toch nog een beetje een paar van die hele oude coryfeeën weer terug te zien op de boulevard hier. En dat zijn jeugdherinneringen waar ik met veel liefde aan terugdenk. En we hebben echt een geweldige tijd gehad. En ik denk dat een heleboel mensen, als ze weer hier in Kijkduin rondlopen en deze bandjes weer zien en horen, toch weer hele fijne herinneringen van vroeger terugkrijgen. En dat is ook een beetje de bedoeling hier. Voorts krijgen we regelmatig complimenten over het geluid. Nou, dat zijn de mannen van Sound for You, Erwin Klaassen en Steven Capé, die goed werk verrichten, waardoor we regelmatig een fantastisch geluid hebben. Ze komen eigenlijk van heinde en verre. Wat we absoluut ook een pluspunt vinden, is dat de media volop meewerkt. Hè. We krijgen heel veel publiciteit in de kranten, bij de omroepen en dergelijke. Waardoor inderdaad drommen mensen op het evenement afkomen.
Bij mooi weer en een goede programmering staat het plein vol. En ja, je ziet de mensen ook intens genieten. Ja, wat ook bijzonder is aan het festival Boulevard of Golden Oldies, is dat de mannen die ooit naam hebben gemaakt in de Nederlandse popmuziek het ook ontdekt hebben en dan iedere zondag, dan wel zaterdagmiddag, hier naartoe komen om collega's te ontmoeten. En dan noem ik mensen van de Scarlets, Q65, Frans Kassenburg, de eerste liedzanger van de Golden Earrings. En zeker niet te vergeten Peter Kok van het bekende duo Greenfield en Cook. Ik heb het erg naar mijn zin en ik ben zo vaak als ik kan, kom ik weer hier op mijn oude Kijkduin en dan geniet ik met volle teugen. Dit is natuurlijk een geweldig initiatief van de Stichting Beach Resort Kijkduin in samenwerking met de ondernemersvereniging van Kijkduin. Voorts heeft Ryan Spencer en Kevin van der Zwan, die hebben met de operationele mensen, zoals Boudewijn en ik, ja, geven daar een hele goede invulling aan. En ja, het evenement wordt eigenlijk steeds populairder. Den Haag heeft heel veel talent. Noem bands zoals Vuigtuig, Harvest Road, Woof Woof Ridicule. Maar we hebben ook topzangeressen zoals bijvoorbeeld Emily Brown. Bijvoorbeeld Spike van Soes koppelen. Spike van Soes van Direct. Aan de toppers van toen. Ik denk dat je dan een format krijgt wat zeker ook tot de verbeelding zou kunnen spreken. Want je gaat oud en jong met elkaar verbinden. En er zouden hele mooie muzikale dingen uit kunnen voortkomen.